Meneer! Goeiedag. Wat ben jij aan het doen? Roofstaat halen. Vorig jaar was die hele sloot weer stinkend. Nu is het een klein beetje. Over 2 maanden is er heel veel. Nou, dat kroos, hè, als je dat laat groeien, dan ligt die vaart over 2 maanden weer helemaal vol. Met een dikke laag kroos. Eendenkroos, dat groene spul. Nou ja, en dan gaan de vissen dood en dan gaat het stinken. En de buurt klaagt. Maar de gemeente doet niks, het waterschap doet niks. Dus ja, dan doen ik het maar weer eventjes. Hè? Verstaan je ook Fries? Het meeste wel. Want je komt hier net bij. Nee, we wonen hier wel, maar ik kom uit Zuid-Holland. Ooit eens een keer voor het werk hierheen gekomen. Wat voor werk? Ik werkte bij de praktijkschool Nonkerk. Was van gehoord? Dus daar ben ik voor een buitenland geweest. En na afloop hadden we afspraak werk hier. Dus zo zijn we hier gekomen. Nou ja, dat is langs waar ik gewoond heb. Ben je nog wel voort of is dat nou gebeurd? Tot vorig jaar mei ben ik steeds weg geweest. En ik ben eigenlijk net met pensioen. Dus ik doe nog even rustig aan. En ik ben wel in ieder geval plan om me aan te melden van als er wat is, stuur me maar weg. En dat gaat dan tegenwoordig de laatste 10 jaar voor ZOA. ZOA Vluchtelingenzorg uit Apeldoorn. En die hebben ook steeds vacatures die zich moeilijk kunnen vervullen. En gelet op mijn ervaring kan ik dan wel eens een poosje invallen voordat ze weer een vaste medewerker hebben. Dus dat is het een beetje. Wat dien je altijd in Boetloon dan? Nou, het is meer gewoon algemeen management. Hè. Ze hebben allerlei projecten van huizenbouw, straten, aanleg, spullen uitdelen aan mensen die net een ramp overleefd hebben. Ja, dat soort management. Niet zozeer met de handen in de klei. Hè. Nee, het is Je bent een manager. geld binnenhalen en geld goed besteden. Dat is eigenlijk het verhaal. Maar heb je dan ergens een thuis? Of vind je dat dan nergens meer? Nee, dat valt mee. Ik ben heel makkelijk en mijn vrouw ook. Wij passen ons er snel aan. Nee hoor, ik heb niet het gevoel dat je geen thuis hebt. Nee. Nee, is het hier thuis? Ja. Het is een mooi huis. We wonen in het grote huis daar, grote tuin. Maar goed, we willen toch voor lieverlee wel weer een beetje richting het westen. Kinderen zijn ook die kant weer opgegaan en alle familie woont in het westen. Dus dan ga je toch weer, nu er geen werk meer is hier, hè, je bent geen binding voor het werk, dan begint het toch weer een beetje te kriebelen van laten we die kant maar eens opgaan. Dus, zoekt u nog een mooi huis?